De sluiting van de beddenzorg in ziekenhuis de Simonsberg in Dokkum had neer te krijgen met de kwaliteit van zorg. Dat is de conclusie van een onafhankelijk onderzoek in opdracht van de gemeente Rieën. De afdeling was dicht om de grote financiële problemen winnen. De drie zelfs een faillissement, dat maar de sluiting van kwam is. Op verschillende Friese tankstations van Shell kon van de morgen net tankt worden. De vulpistolen van de pompen wieren toch actievierders van Greenpeace vastmaken. De milieuorganisatie vierde daarmee actie ten nieuwe boringen van Shell in het Noordpoolgebied. Vanmorgen al houdt de Friese politie het landbouwverkeer extra scherp in de gaten. Zo werd er onder andere zien naar scherpe uitstekkende dielen. Voor boeren is de juist een van de drukste periodes van het jaar en dat betekent dat er volle meer trekkers en landbouwmachines op het dik binnen. Sportclub Cambuur wil binnen 2 weken de plan voor de bouw van een nieuw stadion presenteren. Dat zou voorzitter Ipe Smit van de Raad van Commissarissen. De nijbouw is noodzakelijk om de club in de toekomst financieel zoen te houden. Joen en vannacht kleert het op, maar er blijft een kans op pittige buien. De temperatuur luidt om de 13 graden heen, morgen geregeld zinnen, maar eerst nog zo nou en dan een bui. Het wordt 18 graden.